Ze zwalken terug het noorden, van dwarp naar dwarp en stad. Verzin daar wat stworren, een plak wie neer een vest. Ze strutsen del in Holwert, een stipke op een kaart. Wie winter 38 en koud daar bij het waard. Ze wien om mijn jochen, zo'n benenheid en mem. En zij wie in verwachting en zwier van het 8e ben. Het nummer gaat over een Roma-famke, Beatrix. En die is geboren in 1938 in Holwert. Ja, op een wenwijnkampje. 5 dagen nadat Beatrix, het prinseske Beatrix, bijna is, 31 januari. En zij is ook verneemd naar Beatrix. En die lutsen mij wenwijn door heel de provincie. En op dat moment in 1938 stier de familie in Holwert. Sis wat die zij verkeerd. Wat die zij verkeerd. Was ik geen mensen kwetsen. Dus ik ben naar een nabestaande West, Annie Mirjas. Die werkt nu bij Hogeveen. Zij is echt bij de ontleding van het Stientje West in Holwert, dat werd in 2018. En ik had Veska Gerlitten. Mijn idee erbij is dat er een vioolsolo in had, om het ook meer naar het Roma te brengen. En nou, toen hebben ze Gerlitten en toen gingen ze er helemaal mee akkoord en ze vond het hartstikke mooi. Maar waarom wien ze minder, nog minder haast als niet? Wie het ras, kom op, vertel mij, wat dien ze verkeerd? Het bensje wie een famke, een wondernij bekend. Verneem naar een prinseske, toekomstig koningin. En is er gewoon net bij dat de ene meis de oren dat ondacht. Nee, dat is voor mij net een bevetje. Ja, dat is eigenlijk net uit te leiden, want ze willen net één is minder. Maar op een gegeven moment weer de situatie zijn, dan willen ze helemaal boeten sluiten. En dan kan dit soort dingen gebeuren. En dat is heel erg, want het had net één het recht om het leven van een oud mensje te beschikken. Ze wie Roma famke, een blomke op een klaar. En neer zo zo'n wijze, net op die maaitijdstijd. Maar waarom wie ze minder, nog minder haast als niet? Wie het haar ras, kom op, vertel mij. Sis wat die zij verkeerd. Wat die zij verkeerd. Uiteindelijk is zij 6 hier geworden. En toen waren zij oppakt bij de grote zigeunerrazzia 16 mei in 1944. En een paar maanden later, in begin augustus, ben zij vergast in Auschwitz. Maar wanneer ben je minder, nog minder haast als niet? Waar had het recht een meeske te lieden naar de deur? En we spelen dit hier ook weer op bevrijdingsfestivals, hebben we eigenlijk alle jaren dingen. Maar op een of andere manier komen dit soort verhalen nou nog dichterbij. En moeten we dat zeker, moeten we daar aan denken en alert op wezen. Het is van alle tijden, wat hield dit weer op mij? Joet wil ik haar betinken, het blomke op een klaar.